dat leukste meidje van de stad. Een gezond, maar is de klok al 2 keer rond. In zijn pakje naar Marie, zus al Frank was op de knie. Is het met de vaste loven die er wie? En ligt op Limburg al in bed, dan zat Marie op het buffet. Nu komt er af, draag, loopt er achterwege, draag, draag, dan kent die jongen stel niet tegen. Want als het sprungzang, het hunkt niks aan de hand. Maar als het landt, dan scherpt het moord en brandt. Door dat gebouw, joekt aan de ganse zaal. Rek het niet en schurft het wauw. De vliegen verkeerd op het zal en moet er bovenop. Rap kapot, maar is aan dansen zo verzot. Schakelt het zich weer op de kop, lacht de ganse dans zich slap. Maar dan wil de kastelein toch net de kop. Om maakt Marie gaat goed balans. Is dit nu haar zwanendans? Nu komt er af, draag, loopt er achterwege, draag, draag, ook kent die jongen stel niet tegen. Want als het sprungzang, het hunkt niks aan de hand. Maar als het landt, dan scherpt het moord en brandt. Door dat gebouw, joekt aan de ganse zaal. Rek het niet en scherpt het wauw. Al is Marie er ga niet bij, tot ze